belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. De Curaçaose politie wil strenger optreden tegen fieveren. Daarbij gaat het om mensen die met hun auto of motor op de openbare weg rondjes draaien of andere kunsten vertonen. De politie wil als afschrikwekkend middel invoeren dat auto's en motoren die worden in beslag genomen tijdens het fieveren worden vernietigd. Op die manier moet er volgens de politie een afschrikwekkende werking uitgaan van deze maatregel en dat moet ertoe leiden dat mensen niet meer gaan fieveren. Al sinds mei van dit jaar zijn de telefoons van verschillende bodes van de overheid en chauffeurs van ministers afgesloten. De rekeningen worden niet betaald door de overheid en de schulden zijn hoog opgelopen. Dit leidt soms tot hele vervelende situaties, vooral als chauffeurs hun minister niet kunnen bellen en dan ook niet weten wanneer en waar ze hem of haar moeten ophalen. De situatie zorgt verder voor veel irritatie bij de werknemers. Bombini at El Grill and El Mexicano restaurant. Curaçao's hotspot for seafood, quality steak, and Mexican cuisine. Take a Saturday night bite out of all-you-can-eat ribs, mixed grill Sunday, Monday and Thursday all-you-can-eat Mexican tacos. Join us under the orange parasols with stunning view at Mambo Beach Boulevard for a true taste of heaven. Estadushi. Minister van Financiën Kenneth Gijsberta is blij dat de jaarrekeningen van het land Curaçao over 2016, 2017 en 2018 zijn goedgekeurd. Dat gebeurde gisteren in het Curaçaose parlement. Toen Gijsberta aantrad in 2017 waren de jaarrekeningen vanaf 2014 niet goedgekeurd. Hij zegt nu er alles aan te gaan doen dat ook in het eerste kwartaal van volgend jaar de jaarrekeningen van 2019 goedgekeurd kunnen worden. Op de kruising tussen de Granaatappelweg en de Dominguitoweg in Dominguito vond gisteren een ernstig ongeluk plaats tussen een truck en een pick-up. De inzittenden van de pick-up raakten ernstig gewond en moesten naar het ziekenhuis worden gebracht. Maar in eerste instantie kon een van de inzittenden niet uit de auto worden gehaald. De brandweer heeft fors materieel moeten inzetten om de persoon uit de auto te krijgen. How does an electric car work? Electric vehicles are using a battery that powers the electric motor. Did you know an electric vehicle has enough range for everyday use? Day in, day out? Driving an electric vehicle gives you comfort in a modern car and has almost no service needs. Start driving eco-friendly and emission-free. Electricity is your new fuel. For more information about electric vehicles, please visit dpoint.net. De Centrale Bank van Curaçao en Sint Maarten heeft gisteren een overeenkomst getekend over het doen van uitbetalingen door de noodlijdende Girobank. De overeenkomst is getekend met het land Curaçao en een nieuwe vennootschap, de Giro Settlement Holding. Deze vennootschap is opgericht door het land Curaçao met als doel de uitbetalingen aan deposanten van de Girobank soepel te laten verlopen. De Centrale Bank noemt de overeenkomst een belangrijke stap in de afwikkeling van de situatie rond de Girobank. Die staat sinds 2013 onder toezicht van de Centrale Bank van Curaçao en Sint Maarten. Voor het vertrek van een KLM-vlucht naar Amsterdam ontstond er gisteren onder de passagiers op luchthaven Hato veel onrust. Lange tijd leek het er namelijk op dat passagiers alleen zouden mogen vliegen als ze een negatieve PCR-test konden overhandigen. En velen hadden die niet bij zich. Uiteindelijk is op het laatste moment besloten dat de passagiers ook zonder PCR-test in mogen stappen. Vanaf vandaag geldt echter wel de verplichting dat alleen met een negatieve PCR-test er kan worden gevlogen naar Nederland. Sinds de officiële verkoop begon op 27 december is er veel gecontroleerd bij de diverse verkooppunten van vuurwerk op Curaçao. Tot nu toe blijkt dat alle verkopers zich helemaal aan de regels houden. Niet alleen de regels voor het veilig opslaan van vuurwerk, maar ook de sociale regels in het kader van de coronamaatregelen. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.